Ay, Menta, wafnaf ko gayan. Era ka mukhaw ka ma. Uklag ka bukan sulat. Wat is zaken die bij jou? Wat is in die zaken die? Ja, mami sali wil geloof wat er gebeurt. Ik heb nog zo'n goede pie gekregen. We gaan niet bang zijn lijn staan. Nou vraag ik daar. Ja, mami, ik is bij je kwaad. Nou ik vraag. We gaan niet. Het toilet is voor die cliënten niet. Ja, weet mami. Alles zeggen voor mij. Niet een van die banken. Het het toilet voor de cliënten niet. Ja, mami, ik pie in mijn beroep. Toen ga ik moest over die bank besturen. Om over die bank besturen. Nog te zeggen van die probleem wat ik moest nou hebben. Die man zei ik moet achter die lijn gaan staan. Alleen het die toilet zit, dat is alle reëel. Ja, mami, toen zei ik voor mij, geef al mijn geld. Hoe vat ik mijn geld? Ik heb mami zegt dat ik in die bank niet terugtrek. Gooi ik al mijn geld in mijn zak. Dan kan niemand aan mijn geld vragen. Had ik maar mijn geld die bij huis zo. Hij weet ik. Ik hoef nog rente te betalen. En dan hoef je nog tekst om goed af te gaan. Hoe vat ik mijn geld, mami?